Dit weekend, zeiden we al, we zitten in het Pinksterweekend. En ja, dat is traditioneel echt het weekend van de Pinksterfeesten in Vinkleerster. Vanaf 18, dus juster rond mei 20 mei, ben er tal van activiteiten in Vinkleerster. Bij u is Benny Pomstra. Zij is van de organisatie van Stichting Zendingsfeesten Vinkleerster. Benny, goeiemiddag. Welkom. Goeiemiddag. Hoe is het? Ja, goed. Ja. Druk, maar goed. Druk? Ja. Je bent juist begonnen volgens mij. Klopt. Nou, dat is dan de eerste Janne, is dan traditioneel de Janne van de bijeenkomst met alle vrijwilligers. Hoe doe je dat? Ik was zelf net best. Mijn dochter had best. Oké, die is ook vrijwilliger. Ja, nou, mijn famke is naar mijn treitje, maar die had me al die vriendinnetjes bij de vrijwilligers west, want die zal helpen bij de band op Pasmanje. Ja. Die hebben we in west. Zelf ik hoorde druk, dus ik pas me even net. Ja, nee, oké. Nou, dat is soms zo. Ja. Heb je maar genoeg vrijwilligers? Want hoeveel mensen gaat het eigenlijk zo'n weekend? Dat rent naar 2000 mensen. Dus dat om is... vrijwilligers? Nee, ik dacht om bezoekers. Ja, nee, vrijwilligers, okay, ja. nou, dat is een harde kern. Dat zijn stickers 4 of 4. Nou, die doen wel heel volle. Maar over het algemeen om vrijwilligers in totaliteit wel 100. Oké, Ja. en die kun je nog genoeg krijgen? Want ja, je willen bij vrijwilligers vaak, dat is lastig. Ja, schaars, maar die er binnen, die ken ik goed aanpakken. Dus daar hebben we goede hulp van. Ja. Maar ja, meer is altijd beter. Dus mocht iemand zeggen, ik ga door direct hier, je bent welkom. Ja, van dit hier ben je maar in dit geval. Dit is rent goed. Dit is al die wikkeling. Ja. Hey, er zijn een tal van activiteiten. Van de morgen ben je Mekkel begonnen. Wat is er vanmorgen nog? We hebben vanmorgen een mannenontbijt en een vrouwenhigh-tea. Oké. Dat weer van Theo en Jenke de Jong. Scotanus, die ben naar Afrika gang zingen al willen als een soort zendelingenwerk. En die had daar een filmprogramma gewoon. En dat weer zeer geslaagd. Ja, en dat rent er tol woorden. Oké, dus die mensen die zitten nog... Ja, het is nee, Ja, dat is het beste zo. Ja. Ja. Wie er Nou, zie ik twee gezellige tenten. Ja, mooi Ron. Ja. En zij hebben van Megje hebben een brommertocht. Ja, want dat is nij, begreep ik, of net? Ja, we hebben het negere dingen erin Ja. smieten om echt oormezen te loeken. Je hoeft net per se in het kerken te gingen om het Pinksterfeest te genieten. Dus we hebben een mooie brommertocht uitzet. En na oren is er live Elvis muziek. En ik krijg ook al een mooi vestje. Dus dat past er helemaal bij. Ja. En ze kregen van 10 euro een mooi faantje als meidingen haast. En een snackje en we drinken. En daar ben er wel tickets van te keer. Oké, dus dat kan nou. Meestal kun je zeggen, gewoon om elke keer erheen gaan en dan... Ken ik wel. Geen probleem. Oké. Hey, nou ja, dus zij stel meer richting een bredere doelgroep eigenlijk. Ja. Mensen hoe net al hier of een geloof want te hingen of van Misschien best wel nieuwsgierig. Of wist van, er is wel wat meer, wat is er dan en hoe heet dat dan? En kom er gewoon lekker erheen en let het hier komen. Was net maar iemand in gesprek, dan gost het mooi wat observeren. Vindt het fijn om even met iemand aan te klampen. Dus het geniet van de muziek, van het prachtige bos, want dat is momenteel schitterend de natuur. Ja. En door die dingen, de bandjes kennen heerlijk boeien op springkussens. Dus er viel die net bezwierd van, dat is alleen even het jerkenmeester. Nee, helemaal net. Kom gewoon. Want hij hem daar zicht op, die verdeling, of is dat Nee, wordt totaal dat niet. Nee, het is interkerkelijk. vrij. Ja, ik ben wel precies. gewoon, ik denk, die herken ik wel, maar het is gewoon meestal ongelai. Ja. Het is een liedfestival, maar net minder mooi. Nee, want nou ja, goed, de zijde krijgt al je verwacht je ongeveer 2000 bezoekers. Ja. Want nou ja, je hoort via die brommertocht. Wat zit er voor en jong? Wat is er jong via Jong is het mannenkoor, Lauwers Westermannenkoor. Die is er jong. Nou, dat is een podium vol man die een prachtige muziek brengen. Onder andere met Heidse rugby. En die nemen al die hun vrouw die ik mij, dan heb je al een hele tent vol. Dus wij is op 10, er zijn nog tickets, maar kom net al uit als dat mijn meidje was. Morgen is er nog een ballonvaart. Daar zijn al 14 tickets van verkocht, dus die gaat al loft in. Ja. Het verkleester, wij was net in het mansje, kun je lekker zien. Er is morgen nog een mooie openluchtdienst. Ik moet even praktiseren, er is zo vol. Ja. Nou ja, dan haast eigenlijk de snijn, dus de eerste Pinksterdij. En tweede Pinksterdij, want ja, je hebt die grote chance natuurlijk ook altijd in het Bosk. Ja. Dat is al uniek, maar de band Revival. Er is een mooie beleefroute is in het bos uitgezet. Echt heel leuk van band, met al je speeltjes en vraagjes. Dan kun je heel mooi tot het bos keuren. Maar al die opdrachtjes, vind je net leuk. En geen probleem, dan keur je het op die eigen gemaakt door het bos. Ja. Er zit geen kosten aan verbonden. Er is een kinderprogramma in de tent. Miggy's is er al een hele bekende band. Die wordt op dit moment voor mij van Schipperhal halen. Dat is New World Sun. Oké. Dat is die bent toevallig op tour in Europa. En die had ze strikken kind dat die nog even op mange hinten naar niks op agenda. En die wippen nog bij u aan. En die ben echt heel erg beroemd. Oké, hey, nou is het volgens mij al meer dan 50 jaar. Ja. Het 51 jaar, heb ik het goed? Dat wou ik net te zeggen. Nee. Zo wat ben ik dan. Hè? Nee, Nee. hoe lang bestond het bij Belutsen? Nog maar hier. Oh, nog maar niet. Maar ik ben wel mijn hele leven gaan we er al heen met mijn band. Ja. Ik draag een warm hart aan dat hij ze vernam toen dacht ze was misschien eens helpen. Ja. Mij te denken in mijn ideeën.
Dat iedereen het onttrekkelijk programma vindt. Ja, Dus want- dat is mijn lidsonderdeel, maar ja. Ja, want nou ja, goed, toen best inderdaad een keer 50 en dat Nee. is juist helemaal lekker doen. Maar is de trend in de loop van de tijd veranderd? Want toen kwam ze er als BM best wel wesk. Hoe is dat een beetje... Nou, er zijn meer programma's. Hè. Van een week wie Strand Heem is echt grut opzet. Ja. Hè. En haast de opwekking in Beddinghuizen. Er zijn volle meer dingen te doen. Dus ja, de meeste misschien maken keuzes. Hè. Dit is wel heel oud. Maar ja, dan ben ik oren denk dus doe ik misschien ook net alle weekend naar een festival. Dus aan mij ja. keuze maakt. Maar is het festival op zich echt veranderd van de tijd dat Stoot jong is? Ik weet dat hoort. Ja, vroeger gingen we broodmaaltijden in Ja. de tent. En dan mij ook eten. Dat is net meer. Het is ook gewoon de kippersmuntjes. En het is meer als een snackje. En Ja. broodmaaltijd, dat weer een beetje oudballig worden inmiddels. Ja. Vroeger net weer prachtig, maar op een gegeven moment rond dat. Oh. Nou ja, ik kan me voorstellen, we beginnen net door de leeftijd, maar goed, toen best nog wat jonger. Dat is, maar de tijd mij en maar dan is het wat jongere mensen gaan misschien in een organisatie. Ja, nou, die zit erin. Net. Ja, er ben al je aan gewoon onlutsen die het naar mij denken willen en die het echt in de techniek zetten. Dus dat is hartstikke mooi, al uit de regio. Nou, 2000 bezoekers. Ja. Die komen net al hier tegelijk tegen, maar dat is het hele weekend Ja, verspreid? klopt. Ja, Oké, ja. En nou ja, mijn man is traditioneel dan altijd die dienst in de bos. Nou, het waar zal mij zitten Ja, dit het is weekend? prachtig. We kennen het beter. Ja, dus en hoeveel mensen verwacht je in Berry, San dienst? Nou, ongeveer 1200. Ja. Oké. Ja. En dan ben ik een stoeltje krijgen en wordt lekker op mijn eigen kleedje op de grond zetten met die bandjes. Echt prima. Rinst er een medel en zei nou, het lukt nog even net. Ik was mooi te keuren. Ik ben oerlijk ben gospels opzetten of in kleester. Kist mooi naar luisteren. Ja. Ja, ik zou zeggen, kom gewoon, neem zonnebrand mee, want het is mooi waar. Ja. Hey Benny, ik wil je bedanken voor die taliachting, voor wat er al is zitten gebeuren in Vinkleerster dit weekend. En het is eigenlijk al, het draait al natuurlijk, want je bent al begonnen. En nou, fijn dat je even een losrukke koers uit de drukte van Vinkleerster. En succes. Dank je wel.